Hallo allemaal, daar zijn we weer. Peter, Motortest TV en vandaag weer een nieuwe aflevering. En zoals jullie kunnen zien, we hebben wat gedaan aan de saaie achtergrond. En we zijn zelfs flexibel, want dat is optie 1. We kunnen nog wat anders doen, maar we kiezen vandaag voor deze optie. We doen er een beetje geluid bij en we staan in de Motortest TV kroeg. Wie had dat gedacht? Vandaag een filmpje over mijn motorschoenen. Mijn Alpine Stars J6 Casual motorschoenen, zoals ze hier staan. En het zijn de schoenen die ik zelf gebruik. Ik heb ze inmiddels een jaar, dat is ook wel te zien. En ik ben er heel tevreden over. Waarom deze schoenen? Wat is het voordeel? Het voordeel van de schoenen is eenvoudig. Het heeft een casual uitstraling. En dat is wat ik zoek op het moment dat je wat sportievere schoenen neemt. De uitstraling van die schoenen past heel goed bij de rest van mijn motoroutfit, wat je in al mijn andere filmpjes kunt zien. En je kunt hierbij ook nog eens bij iemand aankomen zonder dat het gelijk opvalt. Omdat ze van Alpine Stars zijn, zijn het echte motorschoenen en hebben ze dus hele goede bescherming. Ze hebben een verstevigde neus, de zool is steviger als anders, slijtvast, dik, echt leer. En ook de zool zorgt voor meer grip in gladde situaties. En dat is een beetje wat het verschil maakt met een gewone schoen. Dikte, warmte, waterdicht, een hele fijne schoen. Je zou diezelfde eigenschappen ook kunnen vinden in de betere werkschoen. Dus die zouden op zich ook wel geschikt zijn. Maar ik kies dan toch liever voor een echte Alpine Stars schoen. Wat soms een nadeel is, en dat zie je op deze wel een beetje, dat is de kant waar je schakelt. Daar begint dat toch een beetje op te rullen. Het schakelpookje slijt daar gewoon op je schoen in. En je hebt ook motorschoenen waarbij dan daar nog een extra stukje is ingezet. Dat is eigenlijk het enige nadeel wat ik heb aan deze schoenen. Wat mij betreft Alpine Stars J6 aan te raden als hele fijne casual motorschoen. Er valt niet zo heel veel meer te vertellen over schoenen. Schoenen zijn gewoon goed, ze moeten veilig zijn. Koop je Alpine Stars of een ander goed motorkledingmerk, dan kun je daar eigenlijk wel van uitgaan. Wat ik jullie nog wel wil vertellen is dat de volgende aflevering ik bij de introductie ben van de Kawasaki Z900 bij Premium Motors in Apeldoorn. Dat is aanstaande zaterdag. Het filmpje uiteraard donderdag weer online. Dus ik hoop jullie allemaal dan weer te zien. Tot zover. Bedankt voor het kijken. Vond je het filmpje leuk? Zet je duimpjes onder de film. En wil je meer filmpjes zien? Abonneer je dan op mijn kanaal. Tot de volgende keer.